guys, ang pinamagiging na YouTube po. Wat ik denk nog eens even aan. Kan jullie aan van ik ken aan die bom. Ja, kita banyak pun faso. Dus ik niet eens aan. Ik als een jen. Ada weer zo aan. Right. Kapitulo die glorie tap toe. En ons gaat nog beginnen. Ik praat die van jaren terug. Mensen die jaren terug. Maar mensen maar die dingen gaan doen. En dat zal hij weer leren. Maar ik nou. No? Right. Yes. I'm gonna... Glorie wordt nou toegekapt als potdood die binnen. Hij hier nog niet meer. Steven leer maar net zo. Steven leer maar op zijn eeuw. Dus ik val het uit die jongen, ik vat hem zo met die straat, ik zo'n kisten met hem beginnen. En ik kom zo met die staart in. Ja, dat jou zei waar er een kar staat. Nou kom je aan op aan. En ik word meer zo'n beetje. Jij, dus dat komt zo met zijn zesde. Sorry. Dat komt met zijn zesde, die moet nog een eerste goeden. Raten. Dat komt zo met zijn zesde. Toen jij komt jij met beginnen werken. Ik begin net om zo van het begin. Poppen zijn systemen. En het werkt met om hier te kunnen. I'm gonna take it right for me. Ik ben hier laat niet komen nog hier. Die laat niet willen doen niks. Jij komt maar nog in pad doen. Zeg jong, je laat een boek mee aan en dan I did make now. Sharon, hier gewoon. Ik kom dus alles doen. Comment in all the stuff. Say in the comments. I want the flower and I'm gonna grow for your flower. Alles is goed. Baie dankie julle drie. Ilani, baie dankie. Let ek minute gaan sê baie dankie Ilani vir ons ook gee. En kyk Ilani kan nie hier opstaan is en hy is al sy fase en hy kan ook Comment geen now opstaan. and like and subscribe. Ons sê baie dankie. Schrijf rechts voor Lani is een plezier. Dankie voor Lani ook. Toen we nog uit de zak. And you can comment on this video. Als we nou ook hier zo doen, Lani toch maar zeker 3 uur of wat een pakje te doen. Is this Als je ze beginnen hier book zien. I can make more, Als je ontkomt moet nou gewoon. but I know you guys. Hij begint hij, het was het maar zo zien. Begin hij. Extra stil maar weer. If you like and subscribe, I wanna say all my Maar we moeten met eens toe. like, subscribe, and Helemaal, you're gonna get the present. voeten. Do all this stuff not now. Kom toe hier, Victoria, Please, weer eens pakken om But te I'm rijden. gonna think tomorrow. Want ik Victoria weer zien, doe ik het, ik kan zomaar zeggen, Boetie, lei me zomaar met die aankomen van Victoria.